Tim Schrage uit de Westerijn is zo'n 2020 rietinstructeur en rocht het hem nou op een speciale groep leerling. Mensen met ADHD, ADD, autisme of een lichamelijke beheining. Hij vindt dat er vierstentemin omtinken is voor rietlessen voor deze groep en wil daar verhoring in brengen. Wanneer ze ermee te maken krijgen dat ze er storen, dat het zoiets mogelijk is eigenlijk via een revalidatiearts of via een revalidatiecentrum zoals bijvoorbeeld Lindenstein in Beetse Zwaag. Maar ja, voor heel veel mensen is dit niet bekend en hebben zoiets van, ik heb een beperking, ik kan nooit meer rijden. Juist mensen die nog een keer hebben meer moeite om vooruit te komen vaak ergens naartoe te gaan en die hebben juist die mobiliteit ook nodig om meer vrijheid te hebben. Voor Tim is deze missie echt heel persoonlijk. In het verleden heb ik zelf een ongelukje gehad waardoor ik dus mijn rechterbeen niet mag gebruiken. Ik doe zelf gas geven en remmen met mijn linkerbeen. Voor gewonleerling is een reguliere auto dus geen optie en daarom kan deze lesauto volslijn aanpast worden. In uw geval doen we alles met de hand. Nu rem ik bijvoorbeeld met mijn hand. Ja, dus dat is, en hiermee geef je gas. Dat werkt eigenlijk hetzelfde als bekend met een Wii-stuurtje. Ja, daar heb je zo'n knop aan de achterzijde zitten. Hier geef je gas mee. Een reguliere leerling die heeft natuurlijk gewoon, zo ziet de auto eruit en zo is het. En dit is van, die heeft die aanpassing nodig, die heeft die aanpassing nodig. En daardoor is het ook weer een uitdaging om juist vaak ook mensen die iets markeren door een rijtest heen te krijgen als ze die zouden moeten doen. Met Tim zegt het makkelijk uit, maar nou is het ook even zien als het echt zo makkelijk is. Nou, wat je dan doet, met je linkerhand druk je de rem in en altijd duim eromheen. Ja? Voor als je moet je noodstop maken en je hebt hem er niet omheen, dan schiet je duim, kan je hand Oké, van dus je moet hem afschieten. eigenlijk gewoon vasthouden. Ja, en met je linkerhand zet je hem in de drive. Dus, en dan ga je nu weer rustig remmen. Ik zeg altijd ongeveer met 20 km/h op een rotonde, dat is mooi zat. Dus rustiger. Zeker als je met nieuwe dingen bezig bent, altijd rustig aandoen. Hè? Ja. En dan ja, gewoon de een beetje laten gas blijven geven. Ja. trekken. Ja. Deze. Iets verder doordraaien. Ja. We staan en nu? Ja, en dan weer met je linkerhand, of met rechts, dan kan ook dat je die linkerhand daarop zet en dan weer terug naar de en dan, naar de parking. P. Ja. En dan staan we. Ja, en dan kan die uit.